Minister van Onderwijs Marilyn Alcalá-Wallee heeft gisteren haar ontslag ingediend als minister. Dat deed ze nadat bekend was geworden dat het Openbaar Ministerie een strafrechtelijk onderzoek wegens belangenverstrengeling tegen haar gaat beginnen. Onderzocht wordt of Alcalá-Wallee als minister voldoende afstand heeft genomen van haar werkzaamheden voor onderwijsstichtingen. Vorig jaar nam minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina ook ontslag, omdat het Openbaar Ministerie een strafrechtelijk onderzoek naar hem was begonnen. Die zaak is later geseponeerd. Gisteren werd bekend dat in oktober vorig jaar bij het Openbaar Ministerie aangifte is gedaan tegen onderwijsminister Marilyn Alcalá-Wallee wegens mogelijke overtreding van de screeningswet. Een feitenonderzoek dat daarop volgde heeft deze week geleid tot de aankondiging van een strafrechtelijk onderzoek tegen haar. Daarom trad Alcalá-Wallee gisteren af. Maar tijdens de persconferentie gaf ze aan dat ze benieuwd is wie er aangifte tegen haar heeft gedaan. Volgens haar gaat het om politieke tegenstanders en minister-president Eugène Ruggenaat gaf gisteren aan dat het nu meer dan ooit tijd is om kritisch naar de screeningswet te kijken. De relatie tussen China en Curaçao is goed en de toekomst belooft nog veel meer. Dat heeft de nieuwe consul van China, de heer Li Yigang, gezegd tijdens de opening van het nieuwe Chinese jaar. Het is het jaar van de muis. Die opening werd op Curaçao gevierd in het auditorium van het WTC. Daar was ook minister-president Eugène Ruggenaat aanwezig. Hij hoopt ook op een goede verdere samenwerking met China. Er wordt op Curaçao strenger gecontroleerd op bedrijven die auto's verkopen en bijvoorbeeld makelaars. Die moeten namelijk geregistreerd staan bij de FIU, de Financial Intelligence Unit Curaçao, voorheen beter bekend onder de naam MOT. Het makelaars- en taxatiekantoor MF Willems heeft een boete gekregen van 2.500 gulden, waarvan 1000 voorwaardelijk, omdat ze een bepaalde periode niet geregistreerd waren bij deze FIU. Meer bedrijven zullen worden gecontroleerd en indien nodig voor de rechter gebracht. De politie heeft in de nacht van zondag op maandag een auto achtervolgd nadat de chauffeur volgens de politie verdacht rondreed. De achtervolging eindigde uiteindelijk in Salinha, waar de auto tegen een hek reed. Alle inzittenden van de auto renden daarna weg, maar de politie wist uiteindelijk 1 man aan te houden. Die verklaarde dat de auto was gestolen en de mannen bezig waren met een joyride. In totaal hebben al 730 voormalige werknemers van Refineria Isla een contract getekend voor een periode van 6 maanden met CRU RDK. Dat staat voor de Refineria di Curaçao. De hoop is dat dat een contract is voor 6 maanden en dat daarna de Clash Group de operatie van de raffinaderij overneemt. In het begin leek het erop dat sommige werknemers niet wilden tekenen, maar inmiddels is dat aantal dus al opgelopen tot boven de 730. Gisteren was de eerste avond van het Toema Festival 2020, de 50ste editie van het Toema Festival. Er deden 7 groepen mee en 19 zangers en zangeressen. En daarbij was de meest opvallende Gabrielo Cuco Cruz. Die deed namelijk voor de 34ste keer mee aan het Toema Festival. En daarmee is hij recordhouder geworden, achter Harry Zimmerman. Het was een mooie eerste avond en het beloofde ook een mooi festival weer te worden.